Welkom in de les de indexfunctie. We zien hier een tabel van allerlei bekende Nederlanders met een geboortedatum. Ik wil hier eigenlijk bij hebben in de kolom, vaste feestdag, of zij op een vaste feestdag zijn geboren. En met vaste feestdagen bedoel ik eigenlijk dagen die op een vaste datum staan. Dus dan heb ik het niet over de carnaval en dat soort dingen en Pinksteren en Hemelvaart, want die zijn flexibel, maar alleen de vaste feestdagen. Nou, ik heb hier een tabelletje met de maanden en daarin de dagen en wanneer er een vaste feestdag plaatsvindt. Nou, wat gaan we doen? Ik ga terug naar het celletje vaste feestdag van Aad de Mos en ik zeg hier is index, ik zie hem hier al staan. Dan zie ik hier wat hij van mij verwacht. Dik gedrukt is de matrix, dus ik zal eerst moeten aangeven waar gaan we dat zoeken. Nou, ik ga naar het tabblad vaste feestdagen. Ik selecteer hier dit gedeelte als tabel. Moet ik even bij opletten dat de eerste maand in de tweede kolom staat, zie je dat? En de tweede maand in de derde kolom. Dus als ik verwijs strakjes naar een maand, zal ik er eentje bij op moeten tellen. Datzelfde geldt voor de dagen. Want de eerste dag valt in de tweede rij van mijn tabel. De tweede dag valt in de derde rij van mijn tabel. Dus dat moet ik even goed in de gaten houden. Nou, ik druk op puntkomma. Ik ga terug naar mijn oorspronkelijke tabblad. Dat wilt u weer onthouden, dat mag ik laten staan, maar ik vind het netter om dat te verwijderen, want deze functie staat op dit tabblad, dus hij hoeft dat voor mij niet te onthouden. Nou vraagt hij aan mij, naar de puntkomma, dan zie ik hier zo, het rijgetal. Nou, in de rijen stonden de dagen. Dus ik ga nu zeggen, de functie dag, haakje openen, de dag van de geboortedatum. Haakje sluiten. Puntkomma. En dan vraagt hij om het kolomgetal. De maand van de geboortedatum. Haakje sluiten. Ik maak heel even de formulebalk wat groter. En als ik klaar ben met mijn functie, kan ik nog een keer met haakje sluiten. Ik ben alleen één ding vergeten. En dat is, de maand en de dag moest ik er eentje bij optellen. Want die kwamen één kolom of rij verder in mijn tabel voor. Dus ik zit er nog even achter. Plus 1. En hier ook achter. Plus 1. Mijn functie is klaar. Hij vindt niks. Dus op 27 maart zal er waarschijnlijk geen vaste feestdag zijn. Nou, om mijn formule even te testen, ga ik even op 27 maart even de feestdag test invoeren. En dan ga ik terugkijken of hij hem ook netjes heeft gevonden. En jawel, hij staat er mooi in. Nu moet ik mijn tabel nog even een vaste naam geven. Dat kan ik weer zo doen, door de tabel te selecteren op F4 te klikken. Dat hij de dollartekentjes voorzet, want nou is het een absolute verwijzing geworden. Dat als ik hem doorkopieer naar beneden, dat hij ook in dezelfde tabel blijft kijken. Ik zou ook weer kunnen zeggen, weet je wat ik doe? Ik geef deze tabel een naam. En ik noem vaste feestdagen. Ik kopieer het heel even op mijn clipboard. Nou heeft hij deze tabel in zijn geheugen staan als zijnde vaste feestdagen. En als ik nou gewoon dit weer weghaal en ik maak daar vaste feestdagen van, blijft hij dat netjes doen. Zie je dat? Nou is de kwestie van doorkopiëren naar beneden. En dan kan ik mooi zien wie van de bekende Nederlanders op een feestdag is geboren. Bijvoorbeeld Alfred van den Heuvel is op Koninginnedag geboren. Anita Helker op Dierendag. Anita van der Hoeven en Annie Schilder op Valentijnsdag. Armin van Buren is een kerstkindje. Nou, het wordt dus allemaal netjes ingevuld. Voor de schoonheid moet ik nog heel even het woord test weghalen. Dat doe ik dan ook. En ik ben klaar.